Oké. En actie. Hey, wie is er al? Je mist me natuurlijk al. Ja, tuurlijk. Ik hoor niet als een tinken al in goddelijke liggen. Hoe lekker kunnen worden. Een biertje? Komt zien je door een jaas? Ja. Wow, du had je het dan net slecht, hoor. Dat ken het, je. Dan hebben we een kwartse keer niet een paar keer weer om me door. Ik kwam vroeger zelf wel op een basketbalveldje. Waar ik al grote meisjes trof. En wat ik daar altijd zo leuk vond, wie dat we eigenlijk mijn hele groep meisjes naar wien. En dat we echt door die plaks is, maar dat we een groep wien. Want in het dagelijks leven wie we elkaar nooit zien kwamen of zo. Terwijl we dan een hele leuke groep wien. Nou, en ja, vanuit daar dacht ik eigenlijk altijd van, ik wil er ooit nog eens wat mee doen. Mij opgroeien in Friesland en mij zo'n plak waar als dan samenkomst. En dat is een keten uiteindelijk. Het is een keten, ja. Wij gingen geen keten, maar als het reinde weer dat heel onhandig. En een hele soort Friese dorp en het wel. En het is ook een leuke plak. Dat, eigenlijk vanuit het begin stond ik daar vast dat het dan wel een keten wezen moest. Het verhaal gaat over Dieren, een jongen van Jochentje, die had eigenlijk de gangmaker is van de keet. En al heel gauw krijgt hij trouwens wat overmoedigheid, krijgt hij een ongeluk. En daardoor kan hij net meer, is hij eigenlijk helemaal verlamd en kan hij niet meer praten. Dat je het locked-in syndroom. En ja, dat zet natuurlijk zijn hele leven op kop. Maar net alleen zijn leven, maar ik had van het hele dorp en van zijn ouders en zijn vriendengroep. En nou ja, hij met wij waarom naar het dorp. En ja, dat zet natuurlijk alles op zijn kop. En dat klinkt heel zwier. Dat is het net, want we jaren ik dieren zien gedachten over alles en zo. En het wordt een redelijk luchtige serie. Dit is Mirjam de Wit uit de Jouwer. Ze is de regisseuse van deze aflevering. Aroene hier had zich meegedaan aan wij en nou dus weer. Ze wil graag naar de filmacademie en hoopt dat deze film daarbij helpen zal. Even denken, toen ik 15 weer, toen heb ik mijn eerste fictiefilm maken direct voor de omroep. Toen hier was een heel leuk programma, dat jette nou wij. En dan kregen jongeren die kregen een camera. En die mochten dan zoiets met een programma van 20 minuten meidje. En dan maken de omroep, die maken daar nog een making-of van 10 minuten omheen. En daar heb ik mijn eerste fictiefilm gedraaid. Even in een loopje, gaan we even oefenen. Oefenen? Oefenen. Zeg jij maar hoe hard, ja? Ja, kom. Waar moet heen? We gaan rennen, zo. Rennen. Toen kleef ik bij de HAVO. Toen, het eerste wat ik deed, was opjaan voor de filmacademie. Toen wie ik alleen gezegd en toen voelde ze me vast jong. Dat ik weer de keihard oude wezen. En het hier de weer. En het hier de weer. Dus toen ben ik eerst maar communicatie gaan studeren. En dat weer dan mijn audiovisuele vormjouwing. Dat ik denk, nou, dat doe ik in elk geval iets met filmpjes, meidje. En intussen bleef ik in mijn vrije tijd vooral filmen. En toen ik daar in mijn vierde jaar zit, toen werd ik aangenomen op een filmacademie. Dat toen ben ik even uitgestudeerd en toen naar de filmacademie ging. En toen heb ik daar een jaar zitten, dus op de NFTA in Amsterdam. En daarna ben ik oerstap naar Sint-Lucas in Brussel. En daar heb ik de laatste 3 jaar in. Oké, en stopt. Nou, hartstikke mooi. Een leuke eerste keer. Dan geven we hem nou een keer aan. Ja, echt. Ja. Shit, nee, dat komt lekker. Doommeester spelen, dat is echt helemaal kleer maar de meest hiet en mijn man niet bijzonder. Ik zag het al best wel als een ambacht filmmeidje. En ze bestuurt de filmacademie in Nederland eigenlijk ik. En ik dacht, ja, misschien moet ik juist wel leren dat het een kunst is. Want dat zoek ik van mezelf nooit op, zie ik je, want daar weet ik gewoon helemaal niks van. En zo ben ik in Europa ziek gegaan. En toen kwam ik in Brussel uit en daar leren ze die eigenlijk, dat filmmeidje cinema is mijn grote C. En dan is maar dat de ambacht, dat krijg je dan wel weer op een zet mij. Na de studie maakt ze de kwartebennenfilm Mina Moes. Tot nu toe eigenlijk meer terug toeval heb ik een soort films mee bij maken. Wat ik dat heel leuk vind, hè? Want het leuke is, ik hou er heel erg van om in een film een soort van eigen wereldje te zetten en een soort van eigen sfeer. En dat is makkelijk als het een band als hoofdpersoon is. Dan kan het mooi door die eigen de verhaal patiënt. En dan kan de verhaal iets oors wezen dan de rauw realistische realiteit.
Vrienden Wieke wie haar film Ballast op tv te zien in de serie One Night Stand dat nije makkers voor uitkezen worden. Ik vond het wel een heel fijn idee om een keer een film met volwassenen te maken te zien. Zoals net alleen maar binnenfilms maken en ik eens een oorverhaal vertellen kerst. En die kans kreeg ik gelukkig bij de One Night Stands, dus daar ben ik heel blij mee. Even kijken. Dit is de bank waar jij vannacht op geslapen hebt. Zo, slapen, spullen, dekentje, kussen. En jij mag zo hier gaan zitten om de boel op te ruimen. En dan zou ik graag willen dat jij deze keet binnenkomt. Dat mag hier. Hier doen we de deur. Met een kratje bier. We hebben rond 490 meisjes jongen. Dat weer heel pittig om in 2 dagen zoveel meisjes te zien spelen. Maar het klinkt heel zwier, maar omdat die meisjes alle keer het zo mooi dien krijgt heel veel energie mee. En ik heb van die meisjes die spelen en zei dat jou zo'n soort energie om daarna te zien. En als dan weer zo'n mooie scènes, dus het weer eigenlijk vol minder zwier dan dat ik dacht. En zitten ze erbij? We moeten er nog een keer goed naar zien. We hebben verschillende meisjes waarvan we dachten van yes, dit is wat. Het moeilijke is alleen dat het een vrouwengroep moet wezen en al die vrouwen met ik weer familie hebben. En dat met alle weer in elkaar passen als in een ensemble. Dat als we nou, ik neem maar wat, een geweldige dierenvoen hebben, dan moet die nou wel bij de ouders passen, wat wij acteurs van theater binnen. En ja, dat moet dan wel geloofwaardig in je familie wezen. Dat is dan een hele puzzel om dan ik dat nog een keer goed te krijgen. Maar we hebben wel al, ik heb een beetje mooie talenten zien daar in de dagen. We gaan alleen nog fris, ja, want bier dat hoor je net. We zijn een netje keet. Toch nog eens een keer normaal, man. Waarom denk je dat ik net thuis sliep? Van Simmer binnen opnames van de dramaserie De Gate.